Concurreren met Netflix en YouTube. Het klinkt onmogelijk, maar truienaar Wim Sweldes doet het elke dag. Dat komt omdat hij mee aan het hoofd staat van streamingsbedrijf Kisui Mobile. Wacht, ik hoor je al denken. Een concurrent van Netflix en YouTube en ik heb er nog nooit van gehoord. Zegt het belang dit niet gewoon omdat het een Limburgs bedrijf is? Ten eerste, het bedrijf is niet volledig Limburgs. Het is een Limburgs/Amerikaans/Koreaans bedrijf. Dit is trouwens Hanna. Zij is met de Truise bedrijfsleider van Kisui gaan praten en kan jou uitleggen waarom je de streamingsdienst misschien nog niet kent. Ja, dat komt omdat ze eigenlijk zelf niet alles uitzenden op een eigen platform, maar een platform bouwen voor hun klanten. En die klanten zijn niet de minste. Kisui streamde al K-pop concerten en het laatste concert van Ozzy Osbourne, maar ze zenden ook live de NBA uit en zijn volop bezig met de Olympische Winterspelen in Milaan. En extra leuk eraan? Ze hebben verschillende camera's hangen en de kijker kan zelf kiezen welke beelden dat hij wilt zien. Dus je kan eigenlijk zelf een camera uitkiezen en zo kan je, dat is heel populair in de K-popwereld, één persoon bijvoorbeeld de hele tijd volgen. In de HBVL-app lees je het volledige interview van Hanna met de truienaar die een bedrijf leidt in Seoul, New Jersey en Hasselt. In welk kantoor ben jij hem gaan spreken? Op de Korda Campus. Ik had al een vermoeden.